Curaçao Conta, ik ben het, Shandino. Zoals jullie merken ben ik niet live aanwezig bij de persconferentie, want ik zit helaas nog in Nederland. Maar wees niet getreurd, 13 december land ik op mijn eigen douche Curaçao. En dan zal ik natuurlijk een paar dagen na Najib Amhali breng ik mijn show Buena Vista, ga daar in première. Ik ben trots te doen voor mijn eigen volk. Daarom wil ik mijn vrienden bedanken, mijn sponsors. Ik wil Enya bedanken, want ik voel me zeker. Ik wil Avila bedanken, want daar ben ik. Dus als je me zoekt, kan je me daar vinden. KLM, die gaat zorgen dat ik op tijd aankom. En natuurlijk Amstel Bright, die gaan een paar biertjes met jullie straks drinken. En mijn vrienden, Small Murray en Schepper. Want wat is een Antilliaan zonder zijn advocaten? Luister, 16 en 7 december, Villa Maria. Zorg dat je erbij bent, want je gaat missen. 8:30, niet 10:30, 11:30, 8:30. Zorg dat je er bent. Tony Castro gaat presenteren, gaat de boel warm maken. Theater Luna Blauw, dankjewel voor deze kans. Ik ga nu even mijn koffer inpakken. Over een paar dagen ben ik daar met mijn slipper, zonder balletjes, aanwezig op Curaçao. Curaçao, ik hou van jou. Toetje grandi, mama, wist die mama, hoor me Curaçao met de bel. Wat dan die oma, oké, ik zie je zo, je weet zelf.